Hij doet het nog niet zo lang, hè. Terwijl Frank nog een beetje aan het knoemelen is. Zo, Bent u zover, majesteit? roept u maar. Zien we een Maasband. En daar zoeken we een enorm apart bouwwerk achter de scheurstoom. Ja, het leek wel een soort van draak of zo. Ik loop even achter dich langs. En dan bellen we op goed geluk aan. En we kijken van... Oh, kijken wat leuk. Ding, ding. Bas, doe. Hoe? Doe. Kunnen we even... Helemaal goed. Oh, kijk, dit noemen ze lekker ouderwets voorzetramen. Goedemiddag. Ik denk al, wat is dat hier? Had ik dat goed gezien, meneer Hunterslag? Huntelerslag, ja. Hunterslag. Hallo, Ah, ja. Bas van der Zwaan. Programma Onderweg van Elien. Nee, ja, ik snap het. Kent je dat? Ja, Ja? Waarom denk je dat we bij jou aangebeld hebben? weet ik niet. Je hebt geen flauw idee? Nee. Nou, we worden beneden nog die constructie die bij oog door staat. Kameel. Een kameel. Dat is van de carnaval, dat is niet van mij, dus. Maar hij staat bij je. Is tijd bij ons, maar Ach, kijk nou toch. En is er überhaupt carnaval in Maasband? ja, hier de jeugd die deed dat, hè. Dus die hebben hier lange tijd prinsenwagens gebouwd, die jongens. Maar is er een optocht in Maasband? Maasband niet. Niet. Wel een Meers. In Meers? Meers Oké. en dan een Stijn. Dus Maasband heeft zelf geen carnavalsvereniging? Nee, Oké. niet meer. Maar nou stiet dat ding, hé. Ja. Maar wordt het... Willen ze verkopen natuurlijk, hè. Oh. Dus, hebben het een paar jaar geleden hebben ze nog met getrokken, dus de laatste keer dat het nog mocht, hè. En daarna is, ja, staat er hier. Vanwege corona stiet hij al even. Ja, het is stilgestaan, hè. En maar die jongens die kunnen wel bouwen. Ja, maar dat hebben ze ook gekocht, hè. Oké. Tot zover de... Nee, Oh, maar je hebt zelf ook, wat... Ja, dat is niet voor mij. Nou, einde verhaal. Oh, nou, wacht even. Toch, Wat 50 toch? jaar getrouwd. Ja, dat is al een paar jaar geleden. Maar dat is wel van nog. Dat is waar voor Kijk, mij, ja. gelukkig. We kunnen ook nog een verhaal over oog vertellen. Hé. Maar al een paar jaar geleden. Jazeker. En dat was die leuke mevrouw die net achter het raam stond. Ja, dat is was waar. vrouw. Ja. Goh. En wie heb je het gevierd? Hier, kleinschalig. Hier onder Nee, de... ik heb het ding gehoord over 2 tenten staan en kosten we met 20 man, 2 dagen. Dus 2 dagen? ja, je hebt het eigen kinderen Ja. hè, en broers en zusters en dan de dag erna met kennissen. En dat was onvergetelijk? Ja, dat is altijd onvergetelijk, Ja? ja, zeker. Maar houden we anders in de gedachten, maar Ja. corona, Ja. dus een houdt het op. Hè. Mag ik die hand van nog eens even wat beter bekijken? Wat? Dat zien volgens mij handen die hebben gewerkt. Altijd. Ja? Wat heb je gedaan? Ik heb in de boel gewerkt en ik heb in kabelwerk, telefoon. Ah. Dus, Dus echt graven ja, het graven en die eruitjes in heen maken. Hè. met die hand. Met die hen, ja. Daar steeds van. Drotjes aan elkaar maken. Ja, telefoonruitjes, ja. Oh. Maar je hebt dus in de boel gezeten. Ja, Maar als ik naar dit kijk, dat is niet voor mij. het is niet van nog. Nee. Wat is dan wel van nog? Niks? Niks. Nee, ik heb het zit gehuurd. Ah, en wie lang woont je hier al dan? 36 jaar. 36 jaar. Ja. Maar de huurbaas heeft het wel toegelaten dat je de naam op de deur hebt Oh, ja, geschilderd. waarom niet? Het is niet geschilderd, het is fijn je plek. Oh, kijk. Kijk.
Maar je hebt het wel gezellig gemaakt. Ja, goed. Als er niks aan deze hebt, zo niks, hè. Maar 36 jaar al hier in Ja. Maasband. Ja. En waar kom je eigenlijk vanaf? Van de Maasband. Geboorte dus. Hoeveel mensen wonen er nog in het dorp die geboren en getogen zijn hier? Ja, weet je niet. Het zou rond de 100, 120 zijn. Toch nog? Ja, ja. Dus die van hier komen, die zien wel honkvast. Die zijn een beetje honkvast, ja. Zijn nu de laatste jaren komen je hebt meer van moeten af, hè. Ja. Hey, en Hunterlerslag, Ja. waar komt die naam vandaan? Want ik heb hem nog nooit gehuurd. Oorsprong opa dat komt van Dijk. En dan vroeger moet het, wat ik gehoord heb, van Duitsland afkomen. Ja, Ja. maar dan schreef ze dat denk ik Dus anders. schreven ze het anders en spraken ze het ook anders goed, hè. Oké. Dus, Is er iemand in de familie die er een keer onderzoek naar gedaan heeft? nee. Oké. Op zich wel interessant. Ja. Zou je het niet willen weten? Wie het Nee, precies- nee. Nee? nee. Nee, echt niet. Dus, Wat? ik weet, ik ben nagegaan, vroeger waren ze sigarenmakers. En die hebben we ook in Apeldoorn die kantje gezet en in Rotterdam. Aha. Maar die zijn weer teruggekomen hier naar het zuiden en verder is dat. In Bijk wonen Hunterlerslags, ja, weet ik voor veel allemaal. Wat een heerlijke nuchterheid heb Ja. je over Ja. oog. Waarom niet? Ja, je ziet heel, moet ik dat zeggen? Is dat ook manier van in het leven staan ook? Heel nuchter en, ja? Ik wel, ja. Dus ik maak me daar niet zo druk om. Dus, Ja, mooi is dat. Ja. Ja. Hey, en mevrouw Hunterlerslag, waar heb je die op gedaan? Grevenbeek. In Grevenbecht. Heel lang geleden. Ja, heel lang geleden. Want wie lang heb je, wie noemde ze dat toen, verkering gehad? Voordat je, Getrouwd was. ja? Een jaar of 6. Kijk. Dus dan kent je elkaar al bijna Ja. 60 jaar. Ja, ja. Wow. Mag ik vragen wie je altijd gezien? 75. Wauw. Toen word je echt nog, toen ja. word je echt nog een paar jonge Ja. tortelduifjes. Ja. Waar staat op een kermis? Nee. Of op een dansfeest? Gewoon. Tegenkomen, praatje maken, Paaf boem. paar boem. Ja, dat is toch, dat zijn toch de mooiste ontmoetingen? Ja, dat klopt. En dan ook nog zo kort bij. El Corby, dus. Die woonde toen in Geleen. Oh, wacht eens even. Maar je ziet echt van, hé. Geboorte ben ik van hier. En de ouders zijn eerst naar Stijn gewoond. Toen naar Geleen. En ik ben van Geleen naar Grevenbeek gaan wonen. En van Grevenbeek terug hier wonen. Dus je hebt uiteindelijk dat mechje van Grevenbecht, heb Hier je met- mij hier naartoe genomen. Slim, hè? Ja, heel slim. Heel slim. Ook elderlijk hoes. Is, Het is van een opa geweest. maar wie bijzonder is dat dan? Dat je uiteindelijk, na die omzwervingen, Ja, weliswaar gehoord, maar in Ja. het hoes van opa. ja, Want dit is het hoes, daar ziet je vroeger als kind dan denk ik Ja. heel veel gekomen. ja, klopt. Goh, wat bijzonder. En heb je zelf kinderen? Ja. Kleinkinderen? Ook. Maar die wonen niet hier. Kleinkinderen wonen in Meers, dochter. En de zoon woont in Geleen. Oké. Dus Maar die komen hierheen, neem ik aan. ja, regelmatig. Wat leuk. Hoe lang zit je niet meer aan het werk? Je ziet 75, zei het je. Wanneer zit je uitgescheid? 37. Met 37 Ja, zit je uitgescheid met werken. ja, moeten moet je. Wat was er aan de hand? Versleten rug en versleten knieën. Oh. Dan moet je ook wel heel hard gewerkt hebben. Over 14 jaar. Toen je begoes. Ja. Vertel nog even, wie ging dat vroeger dan? In de boer. Nee, want dan giezen met 14 jaar giezen werken. Ja. Toen kwam je van de lagere school eigenlijk af. 1 jaar ambachtschool gehad. En toen hop het stijger op. Stijger op, ja. Metselen. Metselen, lering.
Maar dat moet een behoorlijke klap zijn geweest voor Och. Om niet meer te kunnen werken. Dat wel. Dus, want dat is sowieso, hè, als de kinderen beginnen te studeren, dan zit ze toch met 70% uitkering. Ja. Dus ja, zin het maar rond te krijgen. Hè. Maar het is gelukt. Het is gelukt. En de kinderen zijn allemaal goed terechtgekomen. Ja, hartstikke goed terechtgekomen. Kijk. Dus morgen niet klagen. En wat is dan tot slot, wat is ook grootste hobby? Mijn hobby? Ja. Gewoon tuinieren en op een camping. Op de camping. Ja, Met caravan? caravan. Hier in de buurt? Montfort. In Montfort? Ja, Of all places? ja. Oh, dat is een leuke camping, dat Ja. weet ik. Welke? Ja, vroeg me niet naar de naam. Rijgersros en Biedeveugel. Het is al even geleden dat ik er geweest ben. Ben me er niet op vast, maar ja. Nou, Hebben ze ook een café daar in Montfort, Biedeveugel. Oké. Ja, dan denk ik dat het toch die andere is. De Rijgersros, de grote. Maar de Die zit hoofd, op een minicamping. de hoofd niet ver te gaan En de is toch weg. om het fijn te hebben. Ja, Leuk dat we even gebabbeld hebben. de